We hebben willen laten zien dat Zeeuws-Vlaanderen echt het waard is om een volwaardig filmfestival neer te zetten. We hebben een prachtig filmprogramma gehad met heel veel leuke evenementen daaromheen. En ik denk dat het gewoon heel belangrijk is dat we Zeeuws-Vlaanderen een mooi festival te bieden hebben voor en door de inwoners, de bevolking. The country is completely overrun. They are forcing Jews out of their homes. They are taking us all to the ghetto. Thousands of people are dying. The littlest of children. Het hele festival wordt gedragen door met name het midden- en kleinbedrijf. Die zorgen ervoor dat we dit kunnen organiseren. Er komt geen subsidie bij aan te pas. En het is ook een festival waar we zeggen film is feest. Dus voor ieder is er wat wils. Hey sexy, get in! Seriously, so funny. I can't believe high school's almost over. Well, at least we did it right, you know. Kissed the hottest boys, went to the sickest parties. Nou, zo te horen bent u van over de grens. Dat klopt. U komt speciaal naar Terneuzen voor dit filmfestival? Zeker weten, ja. Voor het eerst dat u hier komt? Die vorig jaar zijn we ook geweest. Toen zijn we ook naar de kindernamiddag geweest. En ja, dat was heel leuk. Naar welke film gaan jullie kijken vanavond? Chips. Wat verwacht je ervan? Gewoon lachen, gieren, brullen en jeugdsentiment. Jeugdsentiment. Ja, serie gevolgd vroeger en we dachten van nou, we gaan gewoon weer. Beauty and the Beast. Dat is, die wil ik al zo graag zien. En nu krijgen we de kans. Nog even genieten vanavond dan. Ja, dat komt helemaal goed. Plezier. Goed, hey, dankjewel. Doei. Het is in feite, je zou kunnen zeggen, een Romeo en Juliet verhaal. Een jongeman en jonge vrouw worden verliefd. Maar dan ontmoeten de families elkaar. Nou, dan is het even andere koek. All right, well, are you going to invite your family to this engagement party? My mother, talking to your father. I've got an inverted nipple. George likes them just the way they are. If you marry this guy, we have to marry his family. Het verhaal is mijn eigen verhaal. Dus het verhaal speelde origineel in Zeeuws-Vlaanderen en Amsterdam. En dat hebben we omgezet naar Londen en Port Talbot, wat in Wales ligt. Maar het is dus eigenlijk, het verhaal hoort hier dus eigenlijk thuis. Het is voor mij heel leuk om hier te zijn. Nou is Terneuzen natuurlijk Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Ik kom uit West-Zeeuws-Vlaanderen en dat is een enorm verschil. Maar toch is het heel leuk. Spoiled brat. You rot in hell, Ivan Davies! I will make you come like a tornado. U heeft net de film gezien, Thicker Than Water, van Ata de Jong. Ja. Wat vond u ervan? Fantastisch. Ik had er een heel andere voorstelling van. Want ik hoorde, of tenminste ik had gelezen met animaties. Dus ik denk, wat moet ik me daarmee voorstellen? Ik vind het echt een vernieuwende film van deze tijd, eigen tijds. Bijzonder verhaal. Are you really moving in with my daughter? Do you mind? Ik vond het een prachtige film. Ja, en de animatie erin verwerkt vond ik een heel leuk effect ook hebben. Ja, en de mooie muziek. Dus het geheel was prachtig. Wat heb je voor reacties gekregen? Nou, kijk, je moet nooit vergeten, er komt nooit iemand naar je toe die zegt, nou, dat is de ergste film die ik ooit gezien heb. Die mensen die vermijden je. Maar de mensen die naar mij toe komen, die vinden het heel mooi. Die zijn ontzettend ontroerd en die zijn onder de indruk. En die herkennen zich er toch in. Terwijl het een heel persoonlijk verhaal is, herkennen ze zich er toch in. Dat is natuurlijk ontzettend leuk. Hoe heeft u dat beleefd? Was het confronterend? Absoluut. De doodkist, dat was van mijn moeder. Toen mijn moeder is overleden, is ze thuis opgebaard. Toen kon de kist niet door de gang, dus die moest door het raam naar buiten. Nou, dat vond ik wel confronterend, dat ze heel veel moesten lachen en zo. Dat was voor mij een ernstig stukje. Ja. Maar u kunt het wel accepteren dat het in de film zit? Ja, het zit nog wel een beetje hoog. Ja.
Nou, ik hoop toch dat u een beetje een fijne avond ook heeft vanavond. Absoluut. Ja hoor. Het is al leuk om hem te zien, maar we zien elkaar niet zoveel.